Hey guys and girls, welcome to Learn Dutch Conversation Lessons by ifectioner.com. In lesson number 15, we will be practicing some of the most common phrases related to party and getting ready for a party. Let's start our lesson. Getting ready for a party is translated as zich klaar voor een feestje. In Dutch, zich klaar voor een feestje. Feest is a big party and feestje is a small party. So there is a tip that whenever we use a word ye usually in the end, then it means the smaller version of the bigger thing. For example, tas. Tas is a big, you can say bag, and when we use tasje, je, ye, a at the end, then it means a small bag. And feest is a big party, and feestje means the small party. Let's start our lesson number 15. Getting ready for a party, zich klaar voor een feestje. I want a new dress for the evening party. Ik wil een nieuwe jurk voor het avondfeest. Ik wil een nieuwe jurk voor het avondfeest. Ik wil een nieuwe jurk voor een avondfeest. I want a new dress for the evening party. Ik wil een nieuwe jurk voor het avondfeest. Avond, evening, and feest is party. Can you buy me a necklace and earrings? Kunt u mij ketting en oorbellen kopen? Kunt u mij ketting en oorbellen kopen? Kunt u mij ketting en oorbellen kopen? Can you buy me a necklace and earrings? Kunt u mij ketting and oorbellen kopen? How do I look? Pretty? Hoe zie ik eruit? Mooi? Hoe zie ik eruit? Mooi? Hoe zie ik eruit? Mooi? How do I look pretty? Hoe zie ik eruit? Mooi? Embroidered shirt looks good. Geborduurde. Geborduurde shirt ziet er goed uit. Geborduurde shirt ziet er goed uit. Geborduurde shirt ziet er goed uit. Embroidered shirt looks good. Glass bangles are very delicate. Glazen armbanden zijn zeer delicaat. Glazen armbanden, it's glazen. Glazen armbanden zijn zeer delicaat. Glazen armbanden zijn zeer delicaat. Glass bangles are very delicate. Glazen armbanden zijn zeer delicaat. So guys and girls, let's begin our practice session. I will speak in English and you will be speaking in Dutch. So please be clear, precise and loud. Getting ready for a party. Yes, zich klaar voor een feestje. I want a new dress for the evening party. Yes, ik wil een nieuwe jurk voor het avondfeest. Can you buy me a necklace and earrings? Yes, kunt u mij ketting en oorbellen kopen? How do I look?
pretty? Hoe zie ik eruit? Mooi. Good. Embroidered shirt looks good. Geborduurde. So it's geborduurde. Geborduurde. Shirt ziet er goed uit. Good. Glass bangles are very delicate. Yes. Glazen armbanden zijn zeer delicaat. So guys and girls, let's do the last thing. I will only deliver the Dutch lesson now. Les 15. Zich klaar voor een feestje. Zich klaar voor een feestje. Ik wil een nieuwe jurk voor het avondfeest. Kunt u mij ketting en oorbellen kopen? Hoe zie ik eruit? Mooi. Geborduurde shirt ziet er goed uit. Glazen armbanden zijn zeer delicaat. Guys and girls, please visit ifactional.com for more video tutorials. Please subscribe to our channel. If you liked this video, then please give us a thumbs up. I will see you in the next lesson. Until then, take care. Dag. Doei.